We zijn nu in Beesterswaag op de kerstnacht in de Wisselijn in 2017. De kerstnacht houdt in dat we allemaal dingen hier hebben, kraampjes en zo, die we zelf maken. Met kutselen in een cassette en dat hebben we ieder jaar in december. We hebben weken hier aan gewerkt om alles klaar te maken en zo. En wat heeft dat hier? Ik heb alles klaargezet. Gisteren de tafel alles neergezet. We hebben alles op de tafel gezet. Heb mij geholpen. Met sjouwen en tillen. Mijn werk is voornamelijk postbode. Dus ik zorg dat de post op komt. Ja. Daar hou ik me heel veel bij bezig. Okay. Dat is mijn hoofdtaak, zeg maar. De Christen vind ik hem heel mooi. Dan doe ik alles aan een massier. De Christen en dan ga ik het zingen. Ja? Ja. Wat zingt dan? Kermis. Oké. Allemaal liedjes van kerstmis. Ja. Nou, dan moesten we ons maar even zien letten, wat hier al hier Bart. Ja, nou dat is DJ Bart, onze muziekman. Die maakt hier, zorgt voor de muzikale medewerking hier. Hoi. Hoi. Wat ben je fans? Ja, ik ben fans, ik ken hem wel. Ja, zo is het. Ik ben een voor de tv. Wat doe jij precies hier? Ik ben DJ. DJ Bart, ja. Hij zorgt voor de muziek. En het zijn de kraampjes zo. 3 kraampjes hebben we hier. Dit komt allemaal bij ons weg, van ons werk. Dit hebben we allemaal zelf gemaakt. Eigen gemaakt, zelf klaargemaakt. Toen maar naar aarde te zien. Toen maar naar Alma, naar even. Nou, hier maken we zelf kerstbakjes zelf en zo. Nou kijk, daar ga ik een stukjes uitknippen. Ja. En dan leg ik het dan die vult, heb ik het daar liggen. En dan doe ik het op een van deze. Doe ik erop en dan ga ik allemaal kerststukjes maken. Ga je nu nog meer kerststukjes maken? Nee. Nee? Nee. Waarom niet? Ja, ik heb nou 3 gemaakt. Hast je zelf iets met Christ? Nou, ik vind kerst ook een mooie tijd om gezellig kaarslicht aan en boompjes erbij. Gezelligheid vind ik mooi. En ik heb, dat ga ik even, mijn ouders die hebben een kerstboompje gevonden met lichtjes, kunstkrant. En die komt vanavond op mijn kamer te staan. Oh ja? Ja, heel mooi. Wat leuk. Ja, heel leuk, ja. Prachtig man, hé. Ja. Bedankt. Ja, eerste brief.